Hallo, wat is er? Wat is er? Hallo? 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 Welkom bij een nieuwe video op mijn kanaal. En dit is Terra Online. En Terra Online is een spel van 50 gigabyte. Dus maar wel niet. Heel mooi. Ik weet nog niet. Ik moet nog zien hoe het spel is. Ik ga met Roy en Gio ga ik het spel checken. En, zeker weten. Het is een gratis game. En 50 gig, of het een 50 gig waard is, dat zien we dus na het intro. Okay, people, let's go to work. En ik vind de muziek is ook gewoon al een pluspunt, vind ik. De muziek is vet, sowieso. Ja. En we gaan een server kiezen en dat wordt de Veritas in de Engelse server. Oh. Ja. Dat heb ik allemaal gedaan. Oh nou, ja, je bent ons voor weer, helaas. Nee, maar ik ga nog een karakter aanmaken. Ja, ik ook. Maar ik laat de mensen gewoon zien van hoe en wat, wat het spel, hoe het eruit ziet. Ik vind het nou prachtig hoor. Nieuw karakter. Onderin het balkje zien wij nieuw karakter. Daar klikken wij op. Ja. En dan kunnen wij een poppetje aanmaken en Roby heeft stiekem al gekeken. En die zag dat er een aantal leuke karakters te vinden waren. Ja. Heel cute. Echt heel cute. Oké, dan moet ik dan niet aan mannen met sixpacks denken dan, als jij cute zegt? En vrouwen met dikke inkijk en tieten die wel half uitkomen. Okay. Nou, dat is mooi. Dan ga ik gelijk voor een vrouw. Nou. Zo. Goedemorgen. We gaan even kijken wat voor karakters we hebben. We hebben de humans, leuk. We hebben de Castanic. We hebben de Aman. Zo, die zijn stoer. Maar die zijn slecht. Ja, maar zijn dat soort dragon eyes of zo? Ze zien er wel heel vet uit. Ja, dan gaan we dan. Nee, ik vind ze er heel eng uitzien. En de Popori. Ja, die Popori. On a shot. Panda. Oké, dan gaan we naar Ellen. Dat is een hondje zijn. Dat is niet met die dikke dijen. Oh, jeetje. Nou, die staat stabiel. Volgens mij komt hij net uit Playboy Mansion gehuppeld. Ja. Nou, dan hebben we nog de Ellins. Ze hebben allemaal oortjes. Dan hebben we nog de Baraka. Oh, daar hebben we Roy op Baraka. Wow. Zo. Roy zit ook in de... Nou, en aan het de... zegt. Ja. En dan krijgen we de elf. En ik denk dat de vrouwelijke elf nogal... Ja. Kijk, dat zien we nog. Een mooie achtergrond, zeg. Damn. Ja. Nou, mijn keuze ligt tussen... Even kijken, hoor. Ik ga ze nog één kracht erna. Popori. De Popori. Ik wil een Elin zijn. Nee. Wij moeten dezelfde kiezen. Ja, zullen we allemaal een Popori doen? Ja. Oké. Popori. Select class. Oké. Wat gaat hij doen? Hij hijgt alleen maar. Oh, dan kunnen we nog een berserker kiezen. Een lancer. Een slayer. Een warrior. Hmm. Ik ga hem gelijk warrior kijken. Ja, ik ook. En ik word een archer. Dat is een cavia. Ja, maar je kan volgens mij straks nog een ander dier kiezen. Je kan alles veranderen. Je kan ook inderdaad een ander dier kiezen. Ik ga sowieso voor de warrior, hoor. Ik ook. Zo. Waar zo, zie je dat? Die poes. Welke bij poes? Presets. En dan kun je... Waar zie je dat? Je moet een klas kiezen. Ja, warrior en dan next? Ja. Ja. Die hond is zo lief. Presets. En dan naar til. Diertjes kiezen. Outfits. Ik zie niet waar je dat ziet. Bovenin. Oh, kijk nou. Oh, wauw. Wat gaat dit dan over dan? Moet wel allemaal een ander dier worden. Ja, is goed. Ja. Ik ben al lekker bezig. Even kijken. Ik ben een poppetje aan het maken, ja. Oké. Niks zeggen wat je bent, Roby. Dat is verrassing. Ja, maar we moeten toch allemaal iets anders zijn? Ja, nou, dan komen we goed. Oké, dan kies ik iets anders. Hey, maar anders kies jij even wat anders. Oké, ik ben nou bezig aan zijn staart op dit moment. En er zit een hele aparte staart erbij. Echt kleine stompjes en hele lange, stijve staarten, zeg maar. Oh, er zijn er nog meer. Oh, ik dacht dat er maar drie waren, joh. Ik kan alles veranderen. Face. Oké, gaan we even kijken naar het face. Nee, deze wordt het. Oh, een shot. Wat een lieverd. Kijk dan, ze zijn wel een beetje dik. Dat vind ik wel jammer. Maar dan kan je nog tatoeages kiezen. Nou... Gio. Oké, even kijken hoor. Dit is een lastige keuze. Oh, deze vind ik gewoon cute. En dan gaan we de details doen. Wenkbrauwen. Oh, je kan de wenkbrauwen doen. Oh, cheekbones. God. Oh, ik doe kakwangetjes. Ik kan kakwangetjes doen. Oh, kan je kakwangetjes? Ja? Kakwangetjes. Ik wil... Even kijken hoor. De ogen. Nou, zoals je ziet kan je echt alles aanpassen al. Oh, zeker. Het spel. En dat vind ik echt heel leuk.
Oh. Schattie. Echt, hè? Ik heb daar ook echt een schattige. Als Roy me ziet, oh. Oké, ja. Kijk, neusje. Nou, het neusje mag niet zo groot. Een groot neusje, dat wel. Dat staat cute. Oké, ik ben heel mijn karakter nu echt leuk aan het maken. En de mond. Klein mondje. Je kan me een beetje laten hangen. Komt het mooi uit bij die kakwangetjes. Oortjes. Nou, de oortjes wil ik best wel groot gaan doen. Zo. Je kan best wel leuke dingetjes doen. En ik vind het echt leuk gedaan, joh. Nou, ik kan naar de voice toe. Select the voice. Wat? Ik vul een naam in en ik mag hem niet gebruiken. En het name. Oké, nou, dat wordt makkelijk voor mij. Dat vind je zo. En we gaan finishen. Finish. Oké, ik ga finishen. En ik ben benieuwd. We gaan dadelijk in-game zien. Voor het eerst, ik ben benieuwd wat deze game laat zien. Oh, wauw. Oké, nu zit ik op een menu. En dan zeggen we... Play. Play. Oké, dubbelklik. Oké, hij staat zo echt zo van... Oké, dit zijn de toetscombinaties hier. Combat, Exclaim, Inventory. Een beetje standaard. Maar jullie gaan dat zeker ook merken in deze video. Ik laat gewoon een korte indruk zien. Een impressievideo van deze game. Oh, een filmpje. Kijken we even. There it is. The Island of Dawn. Now we'll see some action. Wauw. Mooi, hè? Oh, nou ja, ja. Whatever's on that island wiped out the first expedition. It's a graveyard. Oh, daar ben ik! Ik zit op de vogel. Oh, shut up. Oh, ja! Is Jill er nog? On the day I heard about a mysterious island rising out of the sea, I dreamed to see it for myself. Then so. You need more ambitious dreams, my friend. Mysterious island equals ancient treasures. Equals an elf or so, denk ik. Zoiets. Aparte eiland. Oh, is dat? Is dat Jan? Jan. Oh, dat zag er heel raar uit, wat je net zag. Dat was gewoon een foto wat ingezoomd werd. Oh, nu zie ik het mooier. Oh, wauw. Oh, dit is wel schön, joh. Oh, wauw. Jeetje. Het ziet er echt mooi uit, vind ik, jongens. Moet echt, kijken. Hè? Voor een gratis spel, hè. Voor een gratis spelletje. Inderdaad. Oké, we zitten in game en ik zit nou al... Oké, kom er ook aan. Ik kan iets niet wegklikken. Oh, met escape kan je dat venster wegklikken. Oh, dit is apart gedaan, joh. Ik zie Gio. Ah! Ik ga inzoomen helemaal. Oh my god, wat ben jij? Wat is dat? Wat is Gio? Oh, hij is een wolf. Heb je oogjes ook zo groot gemaakt, Robbie? Ja. Voor mij ook. Oh, je hebt echt... Rar, katten! Rar. Ik kom achter je aan, Roy. Kan je... Oh, het eerste wat we doen... Het eerste wat we doen is dit. Kijk! Oh, net. Ik vind het allemaal niet leuk. Ik ben mijn nieuwe man. Even kijken, hoor. Of... Ja, je kan vette stunts al. Hoe kun je dat ook weer doen? Hoe doe je... En ik wil zeg maar... Zo. Kijk. Altijd uitproberen, hè? De commands. Maar heb je ook gemerkt, als je rechter muisknop doet, kan je echt vette dingen doen, joh. Ik denk dat we met die vrouw moeten praten. Escape moet je dan klikken en dan kan je klikken op in het scherm. Dance Twilight. Reward. 50 coins kunnen mee verdienen en 500 XP. Oh, nee. Wat moeten we doen? You can help us wrap up. Press F to interact with X. Oké, we moeten naar de toren toe. Ik vind tot nu toe de besturing heel apart. Ik hoor Gio niet meer. Gio horen we niet meer, nee. Nou, Gio is lekker aan het opnemen. Precies. Ik weet het ook niet. Nou, als hij ons hoort, dan is het goed. Nog iets in de chat? Of Hij waves. Waves. Oké, met F kan je interactie doen met mensen. Dus als je een quest hebt, kan je... Hallo. Hoi, ik hoor je. Oh jee. Ja.
Mijn mic was er een teamspeaker uitgeflikkerd. Oh. In mijn eigen opname hoor je me wel. Oké. Ik was de hele tijd aan het roepen, Vincent, kijk mij, ik rol. Oh. Rol? Ja, ik was aan het rollen naar Vincent. Oh, je moet met die man praten. Just tell me what to do. I won't send you there. We don't want to make the rounds. Rewards. Oké, ik moet iets doen. Ik accepteer maar. En we hebben een achievement. Oh ja. Check in with Kishel at the northern checkpoint. Nice. Oké, er staat nu een vraagteken op mijn scherm. Op mijn landkaart. En daar kunnen we naartoe. Denk dat is nice, dat je gewoon precies die weg ziet. Ja. Die kaart in beeld. Ja, dat is wel makkelijk. Ja, maar we kijken hoe groot het venster is ook. Kijk, dan kunnen we de graphics even kijken voor de mensen. Om het te weten, kan je graphics aanpassen in de game? Ja. Hoe doe je dat? Escape. Ja. En dan krijg je een balk onderin, boven je abilities en zo. En daar kan je die tandwieletjes klikken. En daar kan je naar options. Ja, options. Oh. Oh, je tandwieletjes. Of je moet op O drukken, dat kan ook. Oh. En dan video. En dan... Is quality? Kan nog hoger, of niet? Ja, naar 6. Naar 6, ja. Oké, okay, okay. Nou, ik vind het al mooi eruit zien. Het ziet er zeker prachtig uit. Wauw, wat een game, jongens. Die omgeving is vet. Dit is een hele mooie strakke omgeving, ja. En ik ben benieuwd hoe groot het spel is, maar ja, 50 gigabyte. Oh, maar die waterval daar, hè? Moet je waar kijken. Zo? Daar, die kant op. Ja, wauw, die regenboog. Ja, die regenboog. Rainbow Connection. Erbij. Oh, nee. Moet je hem er weer aan doen? Oh, je gas weg. Ik doe slash joke, maar dat doet hij niet. Joke. Kan ik ook dit doen? Kijk, Roy, kijk eens naar mij. Kijk. Ja. Hij doet hij dat ook niet, slash sleep? Nee, dat doet hij ook niet. Ook slash AFK werkt niet. Kijk, wat ben jij nou weer aan doen? Kijk als je zit! Kijk, die laat jezelf ontploffen. Kun je ook hello doen? Kijk. Oh, dan moest hij weer op. Jammer. Ah. Ja. Kan je echt zo'n dikkies. Ja, kan je niet heug doen? Er zit ook een detail in die game, hoor. Die tegels, die zitten ook heel veel los. Die gewoon los zitten hier. Dat is ook wel nice. Dat is ook wel leuk gedaan, joh. Ja, Roy ging eroverheen. Die tegels zetten spontaan uit. Kijk, hè. Nou, hier kunnen we... En met F kunnen we de interactie doen. Even kijken of we dat met Kishal doen. F? Ja. Making the rounds. Nou, dat is zeg maar, I can't do that. Ik weet niet wat we kunnen doen. Misschien is beter het Engels. Laten we hem maar even het Engelse gedeelte kijken. Laten we even kijken. Ze heeft nog een andere Getting quest some answers. Bij zich. Zullen we die ook accepteren? Ja, is goed. Oké. Okay. Hunt Gillidus en collect Gillius Klaus. Oké, okay, we moeten echt met monsters gaan vechten nu. Dat is meestal standaard in de game. En dat zijn volgens mij best wel schattige monsters. Oh, dat zijn level 1 monsters. Die kunnen we aan, denk ik. Zo. Die zijn best groot, hoor. Ja. Ik ga er eens één aanvallen. Wow. Kijk, dit vind ik echt vet gedaan. Ja. Niet zo los in combat. De combat is echt nice, inderdaad. Apart, joh, dit. Kunnen we met elkaar een party? Ik denk het wel. We moeten even uitzoeken hoe. Oh, dat is waarschijnlijk een stuk sneller. Dat vind je daar. F. Oh ja, invite the party. Oh. Ik ga lekker geld oppakken. Bye. Hoe doe je dat? Je moet even stoppen met vechten. Oh. Ja, doe maar. Mag je inviten. En hoe doe je dan... Isn't yours. Alt to response. Oké, okay, met alt. Staat er goed uitgelegd onderin? Oké. Okay. Your achievement, you picked me. Oké, ik krijg een achievement ervoor. Pick me. Wat leuk. Do you want to join the group? Ja. Alt. Lekker! Oké. Yay, Roy joint the party. Kijken of het zo wat sneller gaat. Oh, 1 van de 5 heb ik nu. Wat staat hier te dansen? Ik heb er al 3 van de 5. 4 van de 5. Oh, je met F pik je het op. Met F kan je geld pakken. Klopt, dat weet ik. Oh, 3 van de 5, ja. Ben dit dan zie je, het gaat snel zo in die party. Wat doet Roy nou weer? Die zit ook te schieten. Ja, maar dan heb ik niet. Level 2. Oh, mooi man. Ik pak het geld wel op. Roy laat alles slingeren hier. Altijd die Roy weer, hè? Dit isn't yours. Waarschijnlijk van die andere gozer. Ook niet van mij. Nou, misschien wordt geld verdeeld, hè, als we samen... Voor mij hebben we het al gehaald, ook hoor. Kunnen, ja. We kunnen terug naar die vrouw toe.
Maar dat is nee, nog we moeten eentje. Niet naar die vrouw, we moeten doorlopen. Nou ja, making the rounds moeten we nog doen. Check in with Dunley. Ja, maar dat is niet bij die vrouw. Oké. Je moet helemaal doorlopen, staat op de map. Waarheen? Hoe krijg je de map ook in beeld dan? Met M? Nou, bij mij staat de map rechtsonder in beeld. Oh, M kan je ook doen trouwens. Oh, dit ziet er net uit als WoW een beetje. Moet je kijken. Oh, ja. Oh, kijk, zoom out. Klik op zoom out. Oh, dat ziet er echt... Oh, die is groot. Kijk hoe groot. Nice. Kijk al die landen ook. Loopt iets achter ons aan, joh. Ja. Wat is dat nou weer? Wat dan? We worden achtervolgd. Oh, dat monstertje. Ja, die kan je zo... Nou, we gaan jou volgen. Wat een hoop monsters hier, joh. Zijn die level 2? Nee, level 1. Nou, deze zijn nog level 1. Volgens mij moet hier ergens een kamp in de buurt zijn. Ja, hier. Mijn kamp. Mijn kamp. Nou. Kijk hoor. Hey, Frozen Head. Zo, die heeft ook gelijk 10 questen. Echt, hè? Ja, je kan er 2 gelijk van. Oh, je kan iets kiezen. 800 XP. Making the rounds. Will do. Zo. Zo, ik heb gelijk alles ook geaccepteerd van hem. Ja, ik heb een nieuwe warrior training. Oh, we hebben een nieuwe wapen gekregen. En nieuwe skills. Oké, we doen een inventory. Dat is met de E altijd, jongens. Ja. Is dit hem? Ik weet niet. Ik weet niet of het nieuw wapen is. En met P krijg je dat... Oh ja, dat krijg je. Ik weet niet of het een beter wapen is. Mij niet. Voor mij ook niet. Is beter. Ja, hij is iets beter. Attack modifier gaat van 42 naar 43. Ja. Ik zou hem doen. Nee. En impact gaat ook weer omhoog. Oké. En we hebben nieuwe skills, zag ik. Dan moet ik even kijken hoe we bij skills komen. Met T waarschijnlijk. Ook, ja, met T zie ik mijn inventory. Custom. Dungeon. Reputation. Nou, dat hebben we nog niet. We hebben nog geen reputatie. Even kijken hoor. Misschien hier beneden. Skills. Met de K. Oh. Met de K kan je skills doen. Nou, dan hebben we hier onderin hebben we een aantal dingetjes staan. Combo attack. Kunnen we die in één zetten? Ja. Die geluiden zijn trouwens wel gejat van WoW, heb ik gemerkt. Moet maar eens proberen. Speed boost. Nee, die kunnen we nog niet doen. Friendly current. Nee, ook niet. Shooting. Die kunnen we wel erin zetten. Een roll. En horizon run. Ja. En deze hebben we ook nog. Zo. Oké, cool. Ik heb er nu 3 in staan. Ik heb 4. Gewoon maar wat ingegooid. Gewoon erin gooien. Oh, kijk, nou je kan het echt doen en dan... Kijk dan, wow. Oké, cool. Zo. Zag je die? Wow. Wat deed je? Oh, dus ook als je rechter muisknop inhoudt en ja, dan... klopt. Maar dat doe je ook met als je... 60 minuten? Ja, nee. Seconden toch? Dan heb je een andere gedaan, Roy. Ja, ik heb iets anders dan. Nee, er staat ook 60M staat bij mij ook. Oh, hier een quest. We kunnen hier trouwens met iemand praten, met een vraagteken. Cool. Junia. Now show me these. Warrior skills, ready to learn. Oké, dan gaan we de skills leren om ons karakter sterk te maken. Dat zo'n vermoeden heb ik. You wanna be strong? Learn skills. Learn rain of blows from the skills menu. Ik wil hem best wel learnen. Je hebt learned rain of blows. Oké, dat is mooi. En dan moeten we die sowieso in onze inventory zetten, denk ik. Rain of Blows. Ik zie hem niet staan. Bij de K. Bij mij staat hij er. Bij mij niet. Zo. Wow, die ik heb iets anders. Ik ben een archer. Oh, die is ziek, joh. Wow. Ik kom even uitproberen op een eland. Eland! Oh, hier. Level 2. Yes, you've learned Rain of Blows. Ja, ik heb hem ook. Zo! Vet joh. Norkheid. Oh, we moeten echt die herten gaan vermoorden. Oké. Okay. Dat denk is een nieuwe wel. Quest gelijk. Oh, Roos, ook oh schieten. Level 3. Nu al? Ja. Je bent level 3. Ja. 3. Hoe kan dat nou? Geen idee. Ik kan mijn quest weer completen bij de vrouw. Oh, je hebt zo. Maar je moet nog die herten doden, toch? Ja, toen ik die skill had geleerd, kon ik wat completen. Oké. Okay. Oh, ik ben al level 2. Oké. Okay. Ik ga nu naar die vrouw toe. Stay true to the deals you make. Int your warrior skill. 600 XP. Oh ja, nu ben ik ook level 3. Ik dacht al. Ik niet. Oh jawel.
Air. We kunnen, als we level 4 zijn, kunnen we trouwens een nieuwe skill leren. Dat moeten we even in de gaten houden, die vrouw. Tactus okay. Instructor. Oké, we hebben nog een paar questen. Ik weet niet of we met de Q of we questen kunnen doen. Met Q kunnen we iets anders doen. Als je Q ingedrukt houdt, kan je met een balletje rondgaan. Ja, iets kiezen. Raar. Nou, we kunnen even de questen volgen. Ja, we moeten doorlopen nu. En ja, allebei die questen kunnen we completen bij dezelfde persoon, toevallig. Oh, die ligt wel nice. Hij ligt op de grond, de beest. Oh, pak hem. Rook weer met de pijlenboog. Wauw, vet, ja, joh. Leuk. Ik vind die combat vind ik eigenlijk wel echt heel origineel. Ja, hè? Dat vind ik echt stoer gedaan. Je hoeft niet meer op een knopje te drukken en te wachten hoe je iets doet. En nou van die grote monsters, joh. Pak wel achievement. Een command ground. Ik heb een achievement weer gekregen. Oh, nice. Netjes, hoor. Kijk, springen. Netjes. Oh, daar staat weer een uitroeptekentje. Oké, er staat zo'n schattig meisje met dikke dijen. Waar? Dikke dijen. Ja, maar die hebben echt hele dikke dijen. Ik zie het niet. The Secret Life of Trees. Oh, daar komt een filmpje. Oh, ik wil net zeggen. Er gebeurt iets. Piglings clustered around a set of trees. Piglings? Vekus the Wicked has a thing for piglings, I guess. Zo, wat is dat dan voor beest? Let him pick on something his own size. Or at least something that's not. Oh, die pig. Oh! Varkjes met pruiken. Oh, met zo. Haar! Ja, ze hebben haar. Ja. Oh, hij valt de varkens aan en wij moeten de varkens redden en dat monster vermoorden. Wat schattig. We moeten monster vermoorden, Roy, gelijk wat schattig. Oké. Okay. Ja, maar anders worden die... Punt de kook, Roy. Nou ja, hier zitten gentle piggies en zal ik die even vermoorden? Nice. Zo. Nee, niet! Kijk, hoppakee, XP, jongen! Je moet dat beest! Oh, XP, jongen! Oh, dat beest. Oh, er zit nog een sterke beest. Level 4. Jeetje. Hallo! Zo. Dat was moeilijk, zeg. Die was leuk. Nice. Gaaf gedaan, met filmpjes ook erin. Ik echt, ja. Alleen maar positiviteit wat ik nu speel. Moet er gewoon, maar 1 of 5? Echt positiviteit. Okay. 2000 XP, moet level 4 worden, ja. Ja, level 4. En we kijken in onze inventory, want volgens mij, leuke kussen trouwens nu al. Ja, een hè? Nieuw pakje. Het is niet zo standaard eigenlijk. Nee, item level 9. Ik denk dat ik hem aan kan doen. Ja, ik heb een nieuw pakje. Echt? Oh, zo, ik wil ook een pakje. En een nieuwe wapens. Dat wapen dat we hebben gekregen zo. Is sterk, joh. Die is echt sterk. Ziet er goed uit. Ja, die andere wil ik best wel droppen. Ik weet niet hoeveel geld we hebben. 8 zilver heb ik al. Oh jongens, dit wordt echt een verslavend spel. Ik denk dat ik hier de zomervakantie mee doorga. Echt, hè? Dit is echt heel cool. Leuk, dit. Echt, hè? 50 gig, maar... Het is 50 gigabyte. Tot nu toe is het wel waard. Dat is World of Warcraft ook. En ja, voor World of Warcraft moet je maandelijks betalen. World of Warcraft minder dan deze. Ja, ja, ja. Deze zijn veel mooier. Maar dan wel erbij zeggen dat World of Warcraft bijna 10 jaar oud is. En dit spel al vrij recent, volgens mij. Nou, vind ik dan best dat ze het nog mogen vernieuwen. Ja, maar World of Warcraft heeft zijn eigen stijl ook. En ik vind die stijl echt heel bijzonder. Want World of Warcraft gebruikt ook heel veel details, vind ik. In. Hé, hey, moeten we die Norrigheid? Als je terug ziet, zie je nog een geel uitroepteken. Island of Dawn. Kijken wat dat is. Oh wauw, en we komen bij een soort... Oh, dat uitroepteken dat er staat terug, dat is van een Magic Instructor. Oh, oké, die moeten dus in de gaten houden. Die kan ons nieuwe spels en zo nou leren. Ja, die moeten we zijn, level 4 nu. Dus we moeten even dat in de gaten houden. Making the rounds. Not yet. Ik denk dat dit een trainings... Hunting the Beast. You're welcome. Quest completed, Hunting the Beast. Oh, krijg je ook weer even 1500 XP voor, hè? Zullen we heel veel terug naar die instructor lopen of wachten we daar nog mee? Oh, we kunnen wel even terug kijken of hij wat nieuws heeft. Ja, want die vrouw heeft waarschijnlijk wat... Ja, we waren level 4. Hatcha! Hanje Gunga! Ho, de baby! Hanje Gunga! Hanje Gunga! Chica Malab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 al
Wacht, ik ga even dansen. Oh, je hebt daar een nieuw pakje. Hoe kom je dan aan een nieuw pakje? Nou, ik was uitgescheurd in die andere. Godverdomme. Met die buik van jou? Echt? Die grote, ik heb te veel bot op. Kijk.
kat weer achteraan gelopen. Wat dan? Katje? Wat? Katje? Doe een poesie is toch? Oh, hier moet ik spreken. Learn skills. Ja. Ja. Oh, die kostte veel geld. Kijk nou. 9 zilver. Ja, dat heb ik niet, hoor. Nou, echt niet? You have. Haha, loser. Ik heb 9 zilver. Hij kost 75 koper. Wat? Ja, hij kost 75 koper. Of brons, weet ik veel wat het is. Nee, Vortex Slash heb ik het over, hè? Ja, bij mij staat er dat ik 9 zilver heb, daar. Ik heb hem niet. Oh, wacht. Oh, ik heb... Hè? Ik zag... Oh, you have. Oh, ik zag het verkeerd. Dus dan kan ik hem alsnog niet kopen, want ik heb nog te weinig. Horen jullie dat? Ja. Wat is zij hier? Ja, die vrouw die deed iets bij jou. Die gewoon met de handen klap of zo. Kan je klep doen? Slash klep? Kijk hoor. Ja! Oh! Applaus. Oh, schattig. Roy, je kijkt ook elke keer naar mijn oogjes, hè? Roy, ook van die schattige oogjes, hoor. Ga weg met die pijlen van je. We zijn ook echt sowieso een dikke dieren, joh. Echt, ik heb een maan op mijn hoofd. Ja, een foto maken ze ook, dat is mooi zo. Hey, schattig! Ik heb ook twee verschillende kleuren ogen, trouwens, hè? Schiffel! Ik heb 3D ogen. Mijn ene oog is blauw en mijn andere is rood. Even die skill nog even. Heet het die Vortex Slash? Doe kleren aan, slet. Nee, maar echt serieus, die skill is inderdaad wat Roby zegt voor een uur lang aanwezig. Ja, die. Bizar. Echt, hè? Ja. Hij duurt nog 22 minuten en dan mag ik hem weer gebruiken. Kan je niet met insert? Kan je niet vooruit blijven lopen als je op insert klikt? Dat was wel bij WoW. Nou, dat is met Numlock. Oh, juist, kijk. Numlock? Met zonder handen. Oh, ik loop tegen een... Hey! Don't talk about... Ik kan nu gewoon zo... Ik drinken vind... en zo op mijn telefoon, tot hij zo blijft lopen. Ja, ben je... Oh, lekker. Ik heb nog een lekker blikje Monster. Monster in je broek. Nou! Wat? Gewoon normaal, hè? Gaan we heen, jongens? Ik denk naar boven, naar dat stadje met die hele grote onbewoonde boom. Wow, what the fuck? Dat is één kleine boom. Damn, mooi hoor. Oh shit. Maar ik zie ook niks meer op mijn radar. Reporter Adria en presetter with your headcount. Waar is Adria, waar is zij? Hier, van nee. Hier dichtbij, Lapje. Ik heb het op mijn map staan. Maar ja? Waar zie jij het dan? Ja. Hier in die toren. Ja? Hoe zie je dat dan? En bij mij staat er een map rechts onder in beeld. En daar kan ik precies zien waar ik naartoe moet. Heb je die dan neergezet? Hoe hebben die dat? Dat weet ik niet. Aap. Ik heb niet kunnen dit hoor. Ja, ik zie al een map. Oh, die zoomt nou in, automatisch. Discovered Tower Base. Oh, dikkie. Ja, bij mij zoomt die ook in inderdaad. En dan zie je zo'n dingetje. Ja, die zie ik. Een rood balletje. Rood dingetje, ja, daar moeten we heen. Oh, dat is de quest. Oké, dat is origineel. Hier staat ze. Making the rounds. Oh, hier staat ze. Hoi, sorry. Inkijk. Kijk, wat krijgen we? We krijgen Trius Jacket. Is die beter dan die we nu hebben? Nou. Nee, die is niet. Nee, die is even goed. En. Dan is het gewoon een kwestie van welke mooier is. Ja. Oh ja. En een nieuwe quest krijgen we. Nee joh, die andere is veel beter, die Free Jack. Ja? Die Tree Jack, ja. Ja. Nou, wel dan die van mij in ieder geval. Ja, maar 3 Jack had ik al. Oh, ik niet. Oh. Hoe kom je eraan dan? Ja, die bij die vorige quest. Oh. Moeten daar ook even allemaal verkopen. Oh, nu hebben we allemaal een paar spokkie aan. Yay. Schattig. Echt waar? Hoe kan ik hem hebben dan al? Raar. Ja, ik had hem ook nog niet, hè. Oké, we hebben nou een nieuwe quest. Speak to Joran. En Joran zit bij M. Kunnen we nog niet zien, want hij is heel erg ingezoomd. Maar ik wil even naar die markt. Gaan jullie mee? Ja. Oké. Want daar is ook zo'n trainer. Zie ik nu. En, maar er zit ook iemand die verkoopt, volgens mij. Oh, kijk nou. Oude cavia. Hierzo, merchant. Kan je niet dingen verkopen? Even kijken. Bij mij zijn er heel veel poppetjes grijs. Ja, je kan rechtsklikken op het item en dan verkoop je het. Oh, nice. Maar je kan ook dingen kopen van hem. Van 53 gold. En firewood. Hoeveel dingen heb ik nou? Zo, gewoon alles verkopen. Oh, ik kan hier ook weer met iemand praten. Die heeft ook een quest, volgens mij.
Oh, hier staat iemand recharge met... Recharge it. Ja. Hallo, hey. Mevrouw met dikke dij. Waar sta je? Achter je. Kon je daar met iemand praten? Ja. Nou, ik vind dat we tot nu toe de video gaan afsluiten. Want ja, jullie hebben nu een beetje gezien hoe het spel is en wat het is. En ik weet zeker dat we nog wel meer delen van dit gaan doen. En ja. Onder in de beschrijving staat een linkje dat je kan registreren. En vervolgens komt daarna gelijk automatisch een link dat je het spel kan downloaden. Let erop, het spel is ruim 50 gigabyte groot. Dus let erop dat je genoeg schijfruimte hebt. En wij zitten dus in de wereld... Hoe heette die wereld? Kunnen we dat nog even laten zien? Iets met Citra? Wat ergens vinden? De wereld. Ik weet niet waar je dat kan vinden. Kan ga ik meer... met die pijlenboog van je. Ga je een dikke buit schieten? Kan ik niet uitloggen hier, dat ik het even kan laten zien? Volgens mij wel. Logout. Laat ik het gewoon even zien. Exit game. Oh. Characters receive rested XP when you log out in a town or city. Nou, dat is mooi. Dan krijg ik dus XP erbij als ik in een town zit. Ik zal nog een keer op play klikken. Dan kunnen we hem nog een keer zien. Even inloggen. Dan start ik hem even opnieuw op voor jullie om te laten zien welke wereld we zaten. Dan hoeven jullie niet weer... Wat? Ineens hing alles vast. En ja, als je uitlogt party dan... Uit, ja, dan moet je 10 seconden wachten. Dat klopt. Nee, maar omdat jij de party uit was gegaan, hing het bij mij vast. En ik werd de party leader. Oh, sorry. Nice. Nou, staat even op, dat duurt eventjes, want het is een groot spel. Het heet dus Terror Rising. En nou, de combat wat ja, Gio en ik al opviel, was echt ontzettend gaaf. Echt heel gaaf gedaan. Het is echt een mooi spel, hoor. Het is ook in ieder geval niet dat je één keer op een vijand klikt en dat die daarna automatisch aanvalt. Nu moet je zelf echt lekker aanvallen en blijven klikken. Dat is het nice. Ja, dat is eigenlijk wel... En ik, ja, en mijn karakter ook zo leuk, jongens. Ja. We zitten trouwens in de wereld EN Veritas. Ja, ik laat maar even zien voor de mensen hier zo in de serverlijst. Als je dan die serverlijst ziet, dan zou je dat moeten zien dadelijk. Duurt eventjes. Hier zo. EN, dat is van Engels. Veritas. Daar zitten wij in. Dus wil je met ons meespelen of wil je een keer het spel gewoon... als je gewoon sowieso het spel speelt, ga gewoon in de Veritas server. Dat lijkt me veel leuker. En, kan je ons tegenkomen. Ja, en het ziet er nou ja uit. We hebben dat ook al bij Aion gezegd. Maar Aion, ik vind het eigenlijk nog 10 keer beter. Nou mensen, ja. Bedankt voor het kijken naar deze video. Bedankt voor het meedoen, Gio en Roy. En tot de volgende keer bij een gratis game. Of misschien wel nog een keer in Terra. Dat sowieso wel. Sowieso doei. Wel doei. Doei doei. Doei. Een bescheiden dagje. Outro. Ja. Hij wil niet doen, outro. Wil niet. Hij wil mijn outro niet doen. Doen wij je outro. Oh, mijn unlock stond aan natuurlijk. Uit, dan doet hij het niet. Oh. Oh, doet hij het dan niet?